Emerges gaat kinderen vooral thuis behandelen. Het is donderdag 11 februari. Dit is Zeeland Nu. Steeds minder bedden in kliniek. Vaccineren komt op stoom. En de sportscholen lopen leeg. Goedenavond. Emerges wil kinderen en jongeren met ernstige psychische problemen zoveel mogelijk thuis gaan behandelen en niet meer in de kliniek in Kloetingen. Dat zou beter voor ze zijn. Verder gaat de organisatie banen schrappen. 20 FTE's verdwijnen door financiële problemen bij de afdeling kind en jeugd. Dit grote nieuwe gebouw van Emerges voor de afdeling kind en jeugd is zo milieuvriendelijk mogelijk gebouwd en nog maar pas geopend. Maar nu is gekozen voor een nieuwe werkwijze. Kinderen en jongeren blijken het beste thuis te kunnen worden behandeld. Waarbij het erop neerkomt dat wij onze cliënten meer willen gaan helpen en begeleiden daar waar ze zijn. Dus daar waar ze wonen, daar waar ze naar school gaan, daar waar ze sporten. Meer in hun eigen omgeving, in de buurt van hun ouders, van hun broers en zussen, van een docent. De mensen die om hen heen staan, zodat dat we niet alleen onze zorg op de cliënt focussen, maar op het hele systeem rondom de cliënt. Dat zou niet betekenen dat het nieuwe gebouw voor niks is neergezet. Onze zorg binnen de kliniek zal nodig blijven. Hè. We gaan de bedden afbouwen, maar er blijven bedden beschikbaar. We gaan dagdeeltijdbehandelingen hier blijven geven. Alleen het gebouw zal minder gevuld zijn over een tijdje zeg maar, dan nu. En daar gaan we hele goede bestemmingen voor vinden, want we hebben genoeg zorg die we willen bieden aan cliënten. De ondernemingsraad is akkoord met de reorganisatie, zei het met bloedend hart. Ik vind het ook heftig voor de kinderen die behandeling krijgen. Want dit geeft natuurlijk ook onrust bij de kinderen en hun familie. Elke verandering geeft onrust. En zeker ook voor de kinderen en naasten. Van, wat gaat dat voor mij betekenen en hoe gaat het er straks voor mij uitzien? En blijf ik nog bij mijn eigen behandelaar of gaat dat ook anders eruit zien? En ja, dat gaat natuurlijk altijd gepaard met onrust. Ik praat erover door met collega Ariane Lafort. Ja, Ariane, even over die banen. 20 fulltime banen gaan weg. Komt dat nou door die nieuwe werkwijze? Ja, dat zou je denken, hè, dat door financiële problemen dat het gebouw bijvoorbeeld te duur is geworden en dat ze dus wel kinderen en jongeren thuis moeten gaan behandelen. Maar dat is niet zo. Ze kiezen voor die nieuwe behandelwijze omdat het dus beter is, zoals we hoorden. Ja, en die financiële problemen, dat is al een verhaal van de afgelopen jaren. Het Rijk heeft 5 jaar geleden zorgtaken bij gemeentes neergelegd en gelijk een grote bezuiniging toegepast. Nou, die gemeentes blijken die bezuiniging niet te kunnen opvangen, waardoor er voortdurend tekorten zijn en dus nu 20 banen bij kind en jeugd moeten verdwijnen. Ja, 20 FTE's, dat komt neer op 30 banen daar. Gaan er ook gedwongen ontslagen vallen? Nou ja, geluiden over die reorganisatie die waren er al langer bij kind en jeugd. Voor de kinderpsychologen, psychiaters en begeleiders. En een aantal van hen heeft het zekere voor het onzekere genomen en alvast zelf een andere baan gekozen. En ook gaat Emerges nu proberen om mensen binnen de eigen grote organisatie onder te brengen. En als je dan bedenkt dat bij Emerges nu 1500 mensen werken en er een tekort is aan zorgmedewerkers, ja, dan zou je moeten zeggen dat gaat lukken. Dankjewel. Over ruim een week zijn, als het goed is, alle bewoners van Zeeuwse verpleeg- en verzorgingshuizen gevaccineerd tegen corona. Als een van de eerste regio's in Nederland. Het gaat om zo'n 2300 mensen. In eerste instantie werden alleen bewoners die onder een verpleeghuisarts vielen ingeënt. Maar in Zeeland is besloten ook de bewoners die nog gewoon hun eigen huisarts hebben te prikken. En dat is nu aan de gang. En ondertussen gaat het inenten van thuiswonende ouderen ook gestaag door. Vanaf deze week zijn de 80-plussers aan de beurt. Voor heel veel mensen, zeker ook ouderen, echt licht aan het einde van de tunnel van echt een hele donkere periode. En mensen gaan hier echt met een grote glimlach weer naar buiten. Ik ben blij dat het gebeurd is. Wij zijn dus 80ers en dan voel je je altijd opgesloten. En nu krijg je het idee dat je een soort bevrijding hebt. Ik ben blij dat het gebeurd is, want dan ben ik toch beschermd. Dat prikken gebeurt nu in de Zeelandhallen in Goes en bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Maar die laatste locatie, die wordt verplaatst. Nou, maandag aanstaande opening Terneuzen 2 zijn we heel blij mee. Dat is een grotere locatie. En dan merk je dat we langzamerhand ook op stoom komen in termen van aantallen en die hele operatie. Het Pieter Zeeman in Zierikzee heeft de hulp ingeroepen van 40 surveillanten om lessen coronaproof te kunnen geven. De examenklassen gaan hier sinds gisteren weer fysiek naar school, maar passen niet meer met een hele klas in een lokaal. Ze worden opgesplitst over meerdere lokalen en daar surveilleren vrijwilligers. Van sportcentrum Laco bijvoorbeeld.
Wij zijn gesloten en wij moeten toch als personeel zijnde aan het werk blijven. En hier hebben ze hulp nodig. Dus zijn wij ingeschakeld als LACO-personeel om hier daarbij te surveilleren. Ook oud-leraren en ouders hebben zich aangemeld. De examenleerlingen zijn maar wat blij dat ze daardoor weer naar school kunnen. Een stuk beter dan thuis zitten. Dus je ziet elkaar weer een beetje en lessen zijn gewoon een stuk beter. En je let ook beter op met een leraar gewoon voor je neus. We schieten door in de coronamaatregelen. Dat zegt de oud-directeur van Termfos, chemicus Rob de Ruiter. Tegenwoordig heeft hij in Kloetingen een eigen bedrijf in natuurlijke voedingssupplementen. De Ruiter gelooft meer in het versterken van de weerstand van mensen dan in allerlei vrijheidsbeperkende maatregelen, als een lockdown, mondkapjes of een avondklok. Ik denk dat we de weerstand, onze eigen weerstand, dat we die met name vergeten. Zo'n 7 jaar geleden was Rob de Ruiter vrijwel dagelijks in het nieuws. Als directeur van Termfos probeerde hij het faillissement van de fosforfabriek in Vlissingen-Oost in goede banen te leiden. We hebben daartoe besloten om het bedrijf te beschermen. Maar tegenwoordig heeft de Ruiter samen met zijn vrouw een eigen bedrijf in voedingssupplementen. Van selenium is bekend dat het immuunsysteem, dat het bijdraagt aan de goede werking van het immuunsysteem. Van vitamine C is de werking bekend, van vitamine D. En je ziet het ook hier en daar verschijnen in de krant. Alleen ik hoor het niet van de overheid. Ik hoor alleen maar dat we mondkapjes op moeten hebben en dat we elkaar niet aan moeten raken. De Ruiter vindt de aanpak van de coronacrisis door de overheid dus eenzijdig. Ook de nadruk op het vaccineren vindt hij te groot. Als er iets is waar een individu zelf over zou moeten kunnen en mogen beslissen in alle vrijheid, zonder druk, zonder sociale druk, dan is het of je je laat vaccineren. En ik vind dat er wordt nu met celebrities wordt er aangespoord van jongens, laten we met z'n allen de mouwen opstropen en ons lekker laten vaccineren. Ik vind het bijzonder dat als grote bedrijven geen verantwoording nemen voor de eventuele gevolgen van een vaccinatie, dat dan mijn moeder van 90 emotioneel onder druk wordt gezet om zich te laten vaccineren. Een aantal farmaceutische bedrijven heeft inderdaad aangegeven niet volledig aansprakelijk te willen zijn voor eventuele schadelijke bijwerkingen van het door hen ontwikkelde coronavaccin. Hoe ziet de Ruiter zijn eigen rol in deze discussie? Hij is gepromoveerd chemicus aan de TU Delft, geen viroloog. Maar gefundeerde kritiek op de coronamaatregelen moet kunnen, vindt hij. Nou ja, dat is natuurlijk een hele moeilijke. Voor je het weet ben je een conspiracy-denker. En ik pleit er altijd voor, mensen, laten we wel gewoon blijven nadenken. En zelf je mening vormen. En het lijkt erop dat nauwelijks geaccepteerd is. Sportscholen maken zich zorgen over de terugloop van het aantal leden. Tot en met 2 maart moeten ze dicht blijven en of ze daarna wel weer open mogen is nog maar de vraag. En ondertussen zeggen mensen hun abonnement of lidmaatschap op en lijden de sportscholen verlies. Dit is hoe een gemiddelde sportschool er op dit moment uitziet. Lege toestellen, rode linten en geen sporters. Sinds de tweede lockdown zijn de sportscholen dicht en dat kost leden. De aanloop van de mensen, normaal gesproken januari is de topmaand. En dat heb je nu niet. Dus kosten gaan gewoon door. En we zijn helaas niet open. We kunnen niet zo draaien zoals we normaal draaien. Maak je je wel zorgen over het feit dat jullie nog langer dicht moeten, dat er meer mensen gaan afhaken? Die kans is groot, ja. Om leden toch nog de kans te geven om te sporten, wordt hier buitentraining aangeboden. Vooral om binding te houden met de sportschool. En je merkt dus dat mensen thuis niet die motivatie, discipline hebben om een uur te trainen, bij wijze van. De komende weken mogen de sportscholen nog niet open. En het is de vraag hoe lang ze dat nog gaan volhouden. Nou, elke keer wordt het weer verlengd. En dat is natuurlijk voor een bedrijf kan dat een nekslag kosten.
Sportverslaggever Jorben Weststraat is hier. Ja, Jorben, jij hebt eigenlijk een beetje uitgezocht wat sportscholen doen om het hoofd boven water te houden. En wat ben je allemaal tegengekomen? Ja, zoals je net in het filmpje ook zag je dat ze dus aanbieden op parkeerplaatsen om te kunnen sporten. Maar ook via livestreams bijvoorbeeld geven ze Zumba-lessen. Maar er zijn ook sportscholen die geven bijvoorbeeld hun spinningsfietsen, lenen ze uit. En dan kunnen mensen thuis aan de slag. Ja, en toch zijn er dus ook veel mensen die hun abonnement, hun lidmaatschap opzeggen. Om welke aantallen gaat dat? Ja, ik heb een aantal sportscholen in Zeeland gebeld. En het gaat om ongeveer 30% van de leden die hun abonnement stopzetten. En de brancheorganisatie NL Actief, 3,5 miljoen leden hebben die in Nederland. Die bevestigen die cijfers, ongeveer 30% van het aantal zegt hun lidmaatschap op. Ja. Nou wil het natuurlijk niet zeggen dat je dan helemaal stopt met bewegen. Nee, er zijn alternatieven. Mensen zoeken die ook echt zelf wel uit. Wandelen is bijvoorbeeld heel populair geworden. Iedereen probeert die 10.000 stappen per dag wel te halen. Maar er zijn ook mensen die het iets rigoureuzer aanpakken in bijvoorbeeld een thuisgym. De thuisgym is een nieuw fenomeen. Steeds meer mensen kopen fitnessmaterialen om thuis aan de slag te gaan. Zo ook Eduard en Raymond Hillebrand uit Koudekerke. Zoals je ziet best wel verschillende attributen. Een bankpress, legpress. Ja, ik weet niet eens de benamingen van alles, maar best wel veel attributen. We hebben alles zelf gekocht. Nou, de apparaten zat wat lakschade op, dat hebben we dan gewoon gespoten. En voor de rest, ja, alles even smeren, nalopen. En zo is de eigen sportschool geboren. Nu zijn de broers hier iedere dag te vinden en denken ze er niet aan om ooit terug te keren naar de sportschool. Ik vind het echt heerlijk bevallen en ik nodig vrienden uit. En hebben een muziekje op zo hard als je wilt, je eigen muziek. Echt top. Eerst was ik 7 dagen in de week bij Basic Fit te vinden en toen stopte het ineens. Dus toen hadden we het idee om de hele fitness te kopen. Dat was wel ideaal. De thuisgym is voor deze jongens op dit moment de beste manier om te blijven sporten. Want ze willen fit blijven. Ja, iemand moet flaneren daar ook op het strand. Hè? Niemand kan naar de sportschool, wij wel. Op steeds meer plekken in de provincie kan geschaatst worden. En zeg nou zelf, als je deze beelden ziet, dan gaat het toch ook wel een beetje kriebelen. Dit is in Westkapelle, bij het Noordervroon. Het vroor vandaag licht met -2, -1 graden. Opnieuw een lekker zonnetje erbij. En dat blijft nagenoeg hetzelfde morgen en overmorgen. En vanaf zondag komen de temperaturen overdag weer boven het vriespunt uit. Ja, dan gaan we nog even naar collega Simone, want zij test deze week allerlei tips tegen kleine winterergernissen. De kou zorgt ervoor dat wij het ook de hele tijd koud hebben. Maar daar is een oplossing voor. Met sneeuw mag er namelijk één ding nooit ontbreken in je tas. En dat is de föhn. Met de föhn kun jij alles wat koud was weer warm maken. Maar werkt het ook echt? De conclusie is dat de föhn echt werkt. Hij zorgt ervoor dat alles warmer wordt. Dus als jij warmere schoenen wil of een warme wc-bril, dan moet je deze zeker bij je hebben. Ja, goede tip dus. Dankjewel Simone. En morgen dan hebben we weer zo'n experimentje. Tot zover Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.